eigenlijk met mijn vrouw samen zouden naar Australië. Maar toen belde Piet Hek op, die woonde hier en die zei, ik heb het naar mijn nieren en je moet mijn bedrijf overnemen. Nou, toen was het gauw besloten, toen gingen we hier maar weer heen. Ik was 13 jaar, kocht ik al een merrieveulentje. Dus dat was al heel vroeg. Herret! Herret! Ja, elke jongen die hier weer op een boerderij opgroeit, die begint met een paar geiten hier in Duin. Totdat je 5 geiten hebt of 10 en dan kun je ze omruilen voor zoveel schapen. En dan kun je een koe kopen, maar ik kocht al een merrieveulentje. Dus dat was misschien het eerste begin al. Nou, dit huisje verhuur ik voor de badgasten. Dan hebben we het terras een beetje hoger gelegd, dat het zeewater er niet meer in kan lopen. Want het was wat lager. En nu is het een beetje omhoog gelegd. Hier ook een beetje. Je hebt net een soort bescherming. Ja, we wonen hier buitendijks en daar is de wierschuur. Nou, daar kan wel 1,5 meter, 1,20, 1,30 kan er wel water omheen staan, om de wierschuur heen. En dan loopt het helemaal hier tot hier aan toe. Ja, dat het hier dagelijks een beetje hier dichtbij komt, of jaarlijks, dat, ja, 1 of 2 keer per jaar komt het toch wel hier in dit landje te staan. Maar dat het echt helemaal doorloopt zo naar die auto toe, dat is maar 4 keer gebeurd zolang als ik hier woon. Maar toen de eerste 15 jaar dat ik hier woonde, is het 3 keer om het huis heen geweest. En de laatste 25 jaar maar 1 keer. Dus volgens mij zakt het zeewater in plaats dat het rijst. En heb je nooit benauwd West? Nee, het komt hier langzaam naartoe. En als het hoogste punt bereikt heeft, dan zakt het onmiddellijk weer weg. Nee. Kom je ook wel eens op een festival? Ja, de merriekeuring en de Friese merriekeuring en de Friese hengstenkeuring. Anders niet. Maar ik slaap weer thuis, hè. Dus ik ben precies 1 dag weg en dan ben ik weer thuis. Maar 2 keer per jaar. Zie je hier, dan maak ik dat weer even netjes. Voor de zomer. Nou krijgen we haast weer de simmertijd. Dan broeken jou de kar en de hindes weer volop. Ja, voor de huifkar, hè. Dagelijks. Elke dag, ja, ik rijd tegenwoordig op West, helemaal op het andere eind. Dus dan moet ik eerst met de veetrailer naartoe. Daar span ik de paarden in en dan ga ik de Noordzwaarder rond. Dat is ook wel mooi, die kant uit. Dan kwamen we vroeger nooit, we reden altijd die kant uit. Maar nou, tegenwoordig rijden we daar ook wel eens. Kom aan! Dus dat is weer wat nieuws. Heb ik weer zin in die tijd? Ja, ik ben ook wel weer blij dat alle badgasten weg zijn. Wordt het weer eens even rustig. Maar na de zomer of na de winter, dan is het ook weer mooi als je weer allemaal meer vreemde mensen krijgt. En dan heb je zelfs ik wat publiek om je hindes te laten. Ja, ook. Je moet af en toe een beetje pochen over je paarden, hè. Kom maar. Dat hoort erbij. Kom maar. Moet er ook in? Hallo. Let maar eens in. Ja? Wat een troep. Alleen verzamelen, ha?
Wat een troep. Hoe lang heb je daar dienen om dat te samelen? Per weekend denk ik. Ja? Ja. Ja, dat ik ben valt me een beetje niks. te bouwen, dus dan... Thuis of bijna hoor? Nee, ik ben met thuis. Ja. Oh. Had een badkamer erbij en zei eerst wie ik zelf wat aan de gang, maar dat die totaal mis. Dus toen had ik een vakman inschakelen en toen had Het hij gaat alles totaal eruit mis, gewassen. vertel eens. Ja, toen, ja, ik weer wat aan de gang en het leek er nergens op. En nou, toen had er een vakman bij geweest en die had alles eruit sloopt. En die is opnieuw begonnen. Dus, Nee, echt? Helemaal ja. alles eruit? Echt Ja, hier? klopt. Het had een paar geld kosten, maar ja, nou is het in ieder geval netjes. Dus, Je bent het zo correct. nee, dat... nee, Je bent dat van was- droger. Ja, dat is meer werk. Ik zou je net zeggen van ICT, want ja, die is meest correct, maar ja, ik ben daar net correct in. Dat is, Wat doe je in ICT? de laatste jaren net zoveel meer, maar ja, ICT bij grote bedrijven in Nederland, Albert Heijn, Rijkswaterstaat en van alles. Ja. De laatste jaren heb ik net een bed zoveel en meer? breakje, maar een bed en breakfast, dus ja, ben ik daar wat mee bezig. Wat een omslag. Ja, ja, klopt het. Ja. Maar hoe kom je op het idee om een bed en bracht te bedienen? Had je in ICT zitten? Nou, ik ben ZZP'er en ja, dan hier een bedrijf mee in verschillende plakken in. En dan slipte ik ook al eens even in bed en breakfast. En toen dacht ik, nou, ik 64 ben, dan wil ik daar ook eens wat mee aan de gang. Ja, nou, dacht ik, ja, ik ga op het moment geen opdracht, dus dan begin ik er nou mee. En zei dat, en ja, dat ging best wel goed. Ja, Dat is een hele leuk. oorleven. Ja, klopt het. Heel vrij leven, ja. Mooi. Ja, ja. Ik vind toen wel eens wat eenzaam, want dan ben ik pas alleen nog aan het werk en zo aan het skimmeitje. Maar nou, jongens, dan komen de meesten wel. Juist de jongen waar ik een leuke vent. Nou, daar hebben we zelf maar zitten kletsen en zijn een keer. Nou, dat vind ik wel leuk. Nou, morgen is dat niet een klein meidje. Nou, deze man kan wat letten van het bed hoor, dus we gaan hoe of 10. Nou, we hadden tot 12 uur zitten kletsen, dus dat ja, vond ik wel leuk. Ja.